In de komende periode zullen er diverse investeringen worden gedaan in de gezondheidssector. Dit kondigde minister Amar Amadin van Volksgezondheid gisteravond aan tijdens een persbriefing na de regeringsraadvergadering. Deze investeringen zijn volgens hem het bewijs dat de regering menens is om de gezondheidszorg snel weer op poten te krijgen. De projectdossiers voor de te plegen investeringen in de komende maanden zijn reeds opgesteld en ingediend bij de regering. Enkele van deze projecten zijn reeds goedgekeurd en anderen in uitvoering. Bij het MMC hebben we een stoomsterilisator en een aantal monitoren vervangen. Bijna in de orde van $200.000. Bij het AZP, daar wordt er een grote investering gedaan bij de NICU. Monitoren, ventilators, incubators, ongeveer in de orde van $220.000. Bij de cardio, bijna €250.000 aan echo-apparaten, holtermonitoren, ECG-apparaten, stresstestapparaten, 24-uur bloeddrukmeters. Bij het klinisch chemisch laboratorium, het grootste klinisch chemisch laboratorium in Suriname, bij het AZP, wordt er een investering gedaan van $570.000 voor chemie-analyzers, urine-analyzers, elektroforese-apparaten, etc. Er wordt een complete wasstraat, automatische wasstraat, geïnvesteerd bij het AZP, bij de keuken, met 22.000 opnames. Wordt er dagelijks heel veel werk verricht in de keuken. Maar met de automatische wasstraat wordt de tijd en ook in de periode van brain drain, heb je ook schaarste aan personeel, zullen we ook daar een grote investering doen. De bewindsman zei ook dat bij de pathologieafdeling van het AZP een grote investering gepleegd zal worden voor 3 koelcellen. Deze koelfaciliteiten hebben de capaciteit om 15 lichamen op te slaan. Deze investering bedraagt ruim $120.000. Ook komen er investeringen voor de neurologieafdeling, waar een epilepsiemonitoring unit komt, ter waarde van $160.000. Deze unit zal volgens de minister historisch zijn voor Suriname. Verder zijn er ook investeringen gepland bij andere afdelingen van het AZP en andere ziekenhuizen. Bij de maag-darm-lever-unit van het AZP een investering in 14 soorten scopen voor $540.000. Bij het Diakonesse ziekenhuis investering in de operatiekamer in de orde van $315.000. De niersteenvergrijzer wordt vervangen bij het AZP voor bijkans $800.000. Bij het PA Lab nog meer investeringen in apparatuur. Bij het medisch microbiologisch laboratorium uit de verdragsmiddelen ook investeringen. We zijn op weg om 10 ambulances opnieuw aan te schaffen als vervanging en verruiming van ons ambulancewagenpark. Maar het grootste is het radiotherapeutisch centrum Suriname, waar wij de 2 lineaire versnellers die zorg dragen voor de bestraling van onze kankerpatiënten. En let wel, wij zijn een regionaal kankerbestralingscentrum, want ook patiënten uit de regio komen hier bestralen. Die zullen na 13 jaar vervangen worden met 2 complete nieuwe lineaire versnellers in de orde van €4 miljoen. De projecten die de bewindsman noemde worden uitgevoerd door ontwikkelingsfinanciering vanuit het ministerie van Financiën en Planning en uit de restant verdragsmiddelen. Minister Amar Amadin meldt dat de regering naast deze projecten ook bezig is met een aantal andere voor de zorgsector.